Hallo, mijn naam is... Opnieuw. Hallo, mijn naam is Sascha Brouwers. Moet ik nog meer vertellen? Ik voel je warmte. Nou Sascha, laten we helemaal bij het begin beginnen. Ja. Wie is Sascha Brouwers? Waar kom je vandaan? Uit wat voor nest kom je? We willen alles weten. Oké, ga ik je alles vertellen hoor. Heb je even? Ik ben geboren in Amsterdam. In een liefdevol gezin met een grote broer. Die is 6 jaar ouder, Mark. Daarna zijn we... Ik heb maar 1 jaar in Amsterdam gewoond. Toen zijn we naar Purmerend verhuisd. Daar ben ik getogen. Een fijne jeugd gehad. Wel een moeilijke jeugd. Ik ben gepest op school en ik was altijd net iets anders. Omdat ik al van kinds af aan een artiest wilde zijn. Merk je toch dat dat dan niet een standaard iets is. Dus ja, ik werd wel altijd als anders bevonden. Mijn grote broer kwam me dan altijd weer redden. Dus dat is dan wel weer heel erg leuk. Ik heb 21 jaar in Purmerend gewoond. En van alles gedaan. Mijn basis was wel altijd zingen. Veel talentenjachten. Ik werd op jonge leeftijd aangenomen op het conservatorium. Daar ligt wel mijn basis van mijn hele zangcarrière zo'n beetje. En kom je ook echt uit een muzikaal nest? Werd er thuis veel gezongen? Ja en nee. Mijn moeder was jazzzangeres. En wat ik nog van mijn hele vroege jeugd weet... is dat ze altijd met een vaste gitarist thuis speelde en zong. Dus ja, dan wordt het je wel met de paplepel ingegeven. Er werd altijd veel muziek gedraaid. Maar ik had al heel jong ontwikkelde ik een passie voor musicals. Dus dat was voor mij wel een heel groot cadeau. Toen ik op mijn 18e werd aangenomen bij Joop van den Ende... heb ik 2 jaar lang in de musical Cyrano gespeeld. Het is wel de basis van alles voor mij. Dat ik voor Joop van den Ende heb mogen werken. Want het is heel gedisciplineerd. Daardoor ben ik zelf nu ook nog steeds heel gedisciplineerd. Omdat dat toch even een tikkeltje professioneler en harder is dan het segment waar ik nu in zit. Maar ja, ook blij dat ik dat weer zeg maar in mijn rugzak heb mogen stoppen. Altijd, laten we er naartoe gaan. Ja, heerlijk. Don't it hurts to go away. It's impossible to say. But there's one thing I must say before I go. I love you. I love you. You know. I'll be thinking of you. Because everything I do. Say, this is for me. Say all your kisses for me. Bye bye baby.
wilde eigenlijk op de voorgrond staan. En ik wilde die hoofdrol. En ik wilde solo-stukken zingen. Na Cyrano de Musical, ondanks dat het toch nog steeds een van de mooiste dingen in mijn hele carrière is geweest, heb ik toch besloten dat ik solo wilde. En het balletje rolde eigenlijk zo perfect door. Ik kreeg een platencontract aangeboden bij Mercury Records. En toen mocht ik mijn eerste Nederlandstalige album opnemen. En dat was waanzinnig, want ik was 21. Nou, dat is natuurlijk ook nog steeds heel jong. En met Ko van Raayen allemaal Nederlandstalige liedjes op een album gezet. Mooie ervaring, helaas mislukt. Ik ben wel heel reëel, het is gewoon mislukt. En waar lag dat aan? Waar ligt dat aan? Als ik het naar mezelf betrek, denk ik dat ik er nog niet aan toe was om op dat moment succes te hebben. Ik ben niet, ik noem mezelf geen zweefteef, zeg maar. Maar ik geloof wel dat dingen op je pad komen voor een reden. Ik was er toen gewoon nog niet klaar voor. En uiteindelijk leerde ik Jeroen Engelenberg kennen. Die schreef 2 nummers voor mij samen met Pim Koopman. En hij wist dat ik een soort passie had voor het Songfestival. En eigenlijk vonden Pim en Jeroen het niet zo'n heel strak plan. Maar ze hebben beide nummers ingestuurd naar Stichting Konamis. En toen kwam eigenlijk mijn grootste droom wel uit. Want ze kozen een van de liedjes uit. En toen mocht ik meedoen aan het Nationale Songfestival. Maar dit was voor mij bijzonder, want ik ben dol op het Songfestival nog steeds. Het was 2003 en helaas niet gewonnen. En dan kom ik toch weer terug op wat ik net zei. Heeft waarschijnlijk ook allemaal weer zo moeten zijn. Maar wel weer een bak ervaring. En de liefde van het Songfestival is toen eigenlijk alleen maar blijven groeien. Dus dat heb ik nog steeds. Dus ik hoop stiekem nog steeds dat ik ooit een keer uit mag komen voor Nederland. En uiteindelijk na dat Songfestival helaas gescheiden. En als vrouw zijnde trek je dat iets harder aan, denk ik, dan dat de mannen dat doen. En toen ben ik er 5 jaar uit geweest. Ik had even nergens geen zin meer in. Ik trad wel op, maar mijn passie voor het vak was daarmee ook een klein beetje weg. I found the card that you wrote me between some old books on a shelf. A bright yellow sun that keeps on shining forever. Words of sweet love fade to gray. Memories of you are rushing through me. I remember how we used to feel. You were the one I really loved for the first time. I thought we would never be apart. Where are you now? I wonder when and how. We took separate roads and
we meet again. Toen leerde ik Erik kennen, mijn man, mijn huidige man. Die wilde een duet opnemen met een zangeres. En door zijn toenmalige manager kwam die bij mij. Maar ik vond dat duet niet meer zo belangrijk. Want op het moment dat ik Erik zag, was ik op slag verliefd. Dus dat was ook wel weer heel erg leuk. En het mooie gevolg aan het verliefd zijn is dat ik zwanger werd daarna. Toen vond ik het eigenlijk ook wel even genoeg. Ik was zwanger en ik wilde moeder zijn. Dus ik heb het allemaal een tijdje laten rusten. Ik had lekker mijn babytje en mijn huisje, boompje, beestje. Maar ook daar heb ik weer ontdekt dat ik gewoon niet zonder zingen kan. En uiteindelijk in 2011 goed nagedacht wat ik wilde. En toen heb ik 100% voor Nederlandstalig gekozen. Want bij mijn optredens deed ik ook nog wel eens Engelstalig. En ik deed van alles wat. En ik werd ook een allround zangeres genoemd. Toen dacht ik, nee, ik wil Nederlands zingen. Want ik ben ervan overtuigd dat je, als je een passie of een liefde over moet brengen, dat je dat in je eigen taal moet doen. En toen kwam ik met Jij bent de liefde van mijn leven. Duurde maar 1 seconde.
Dat is nu 3 jaar geleden. En ik ben onwijs trots op wat mijn man en ik samen in die periode eigenlijk samen hebben gedaan. Weet je nog dat moment dat jij die beslissing maakte, die klik maakte van en nu ga ik voor dat Nederlandstalig? Ja. Ja, dat weet ik wel. Ik was het niet zat, maar ik zat thuis met mijn baby en de huishouding. En ik ben wel een artiest in hart en nieren, denk ik, want ik werd er verdrietig van dat ik niet meer kon zingen. Dat bij elkaar genomen, omdat ik eigenlijk ook nu nog steeds, dus 3 jaar geleden, maar nu ook nog steeds de ambitie heb om door te willen breken. Dan moet je jezelf als een product gaan zien. En als je dan commercieel moet denken, laten we dan ook gewoon voor het Nederlandstalige gaan. Het is voor mij tegelijkertijd ook een moeilijk moment geweest, want Erik, mijn man, die besloot op dat moment te stoppen met zingen. Die heeft gezegd, laten we nou niet 2 carrières binnen 1 huishouden doen. Laten we dan ook alleen maar ons focussen op jou. Dus die heeft zich echt opgeofferd voor jou? Ja, nou, zo voelde het bij mij ook, zeker het eerste jaar. En ik heb daar best heel erg veel moeite mee gehad. Omdat ik ook heel eerlijk nu wil zeggen dat als Erik dat ooit aan mij vraagt, dan ga ik echt zeggen, dat kan ik niet. Want ik kan niet zonder zingen. En hij heeft dat uiteindelijk wel voor mij gedaan. Ik heb daar een jaar echt wel ook verdriet van gehad, hoor. Dat Erik en ik ook wel botsten, omdat ik kon mijn emotie niet kwijt. Ik vond dat moeilijk, totdat de auditie kwam voor Toppers in Concert. Die deden een online auditie. En dan kon je een optreden in de arena met hun winnen. Nou, dat zijn we gaan doen. Dat heb ik godzijdank mogen winnen. Dus
fantastisch. Ik heb 3 dagen in de arena mogen staan. En eigenlijk de laatste show, want ik heb het samen met Erik gedaan, zo voelt het ook. Hij was alle avonden erbij, bij mij achter de schermen en hij begeleidde me met alles en helemaal top. En ik kom van het podium af huilend, want ik wilde eigenlijk nog terug en nog een paar keer optreden. En toen zei Erik echt vanuit zijn hart, en hij keek me diep in mijn ogen aan, zei hij: schat, ik heb hier net zo van genoten als dat ik zelf op de bühne zou staan. En het is voor mij wel het moment geweest dat ik dacht, ja oké. Je merkt dat het wekt een beetje emotie op. Het is voor mij wel de bevestiging geweest dat Erik onwijs veel van me houdt. Want Erik weet dat ik niets liever doe dan optreden. En op het moment dat hij daar midden in die arena zei: ik vind dit net zo mooi als optreden, kon ik het loslaten. En is eigenlijk alles ook weer meer met een stijgende lijn gegaan. Ik merk wel dat je jezelf kan tegenwerken in dingen. En vanaf dat moment, ja, zijn we ook een heel solide team. Het is beter voor ons beiden als ik je niet meer zie. Dat dit zou gebeuren, nee, dat zag ik niet. Ik moet met je breken, maar het doet zo pijn. Dat alles wat je zei, wat je hebt beloofd, ineens niet waar zou zijn. Van hier naar oneindig, tot de sterren en terug. Voor altijd en eeuwig, maar die tijd ging zo vlug. Was jouw liefde, echte liefde? Waarom doet dit dan zo'n pijn? Dus van hier naar oneindig blijft alleen het verdriet bij mij. Waarom heb jij 1000 twijfels vanaf de eerste date? En waarom blijf je vragen of ik het zeker weet? Ik zou het liefste vluchten, hier ergens ver vandaan. Als jij eens weten zou, voelen wat ik voel, liet je me nooit meer gaan. Van hier naar oneindig, tot de sterren en terug. Voor altijd en eeuwig, maar die tijd ging zo vlug. Was jouw liefde, echte liefde? Waarom doet dit dan zo'n pijn? Dus van hier naar oneindig blijft alleen het verdriet bij mij. Van hier naar oneindig, tot de sterren en terug. Voor altijd en eeuwig, maar die tijd ging zo vlug. Was jouw liefde, echte liefde? Waarom doet dit dan zo'n pijn? Dus van hier naar oneindig blijft alleen het verdriet bij mij. Blijft alleen het verdriet bij Als ik zo naar je verhaal luister tot nu toe. Je zegt dat eerste Nederlandstalige album net niet gelukt. In de musicals net die hoofdrol niet gekregen. Die arena, die krijg ik nooit meer in mijn eentje vol.
Klinkt wel heel somber. Als ik het zo achter elkaar zeg, wordt het eigenlijk heel treurig. Aan de andere kant geeft het ook aan dat jij wel een doorzetter, een bijtertje bent. Ja, moet ik dat van mezelf gaan zeggen? Ja, ik denk het wel. Ik ben zeker een doorzetter, omdat ik weet wat ik kan. En omdat ik ook weet wat ik heel graag wil. En dat is wel gewoon die grote doorbraak. Gewoon die erkenning dat meer mensen weten wie je bent. En dat het toch allemaal wat makkelijker gaat. Want het is wel een gevecht. Het is een gevecht om ervoor te zorgen dat mensen je leren kennen. Als je optreedt, doe je 9 van de 10 keer covers. Dat is mooi, maar als ik hou van jou van Gordon zing, dan zingt iedereen het mee, omdat het een hit van Gordon is geweest. En het is mijn ultieme droom dat een liedje van mij van voor tot achter wordt meegezongen. Nou moet ik ook eerlijk zeggen dat een deel van die droom is al uitgekomen. Want Jij bent de liefde van mijn leven is in het land voor mij persoonlijk een hit. Omdat dat echt meegezongen wordt. Dus ik mag er al een beetje aan snuiven, noemen ze dat, geloof ik. Ja, maar ik wil wel echt nog een grote hit scoren. En dan ben je al zo'n tijd bezig. En nog steeds niet het gevoel van, ik gooi het bijltje erbij neer. Ik heb al 1000 keer het bijltje erbij neergegooid. En ik ben emotioneel, dat zei ik al. Dus ik huil heel veel. Ik heb gegild, ik heb geschopt. Ik heb gezegd, ik doe het niet meer. Ik ben er klaar mee. En dan liet Erik me altijd eventjes een beetje gaan. En dan uiteindelijk was hij degene weer die zei, ja, maar Sas, je kan niet zonder. Dit is jouw ding. Dus opgeven is geen optie. En het is blijkbaar toch die liefde voor de muziek die groter is dan alles. Waardoor je telkens weer ervoor wil gaan. Ja, het is de liefde voor de muziek, maar het is bij mij ook de liefde voor de mensen die van mijn muziek houden. Hè? Dus het is voor mij een combinatie. Als ik alleen maar muziek zou moeten maken en ik kan dat niet aan een publiek presenteren, dan zou ik ook eigenlijk heel ongelukkig zijn. Want het zijn de fans die voor mij mijn vak compleet maken. En dus het is dat bij elkaar.
Je bent inmiddels een hele tijd bezig, van alles meegemaakt. Musicals, reclames, potjes, songfestival, talentenjachten. Dus je zou zeggen dat rugzakje zit inmiddels wel vol genoeg om nu eens even de juiste strategie te bepalen. Nou, dat zijn we ook aan het doen. Momenteel werk ik samen met Emiel Hartkamp. En dat is voor mij echt een openbaring. Ik vind het een eer met alle producers waarmee ik gewerkt heb. Wat ik al zei, Jeroen Engelberg, Pim Koopman. Daarna heb ik mogen werken met Edwin van Hoeflaak. Dat zijn allemaal weer van die ervaringen die ik in die zak heb gestopt. En nu met Emiel lijkt het wel of het anders is. Emiel is, dat maak ik ook voor het eerst mee, die is eigenlijk gaan kijken wie is Sascha Brouwers en hoe willen we haar wegzetten als artiest. Dus hij werkt ook echt aan artist building. En dat is voor mij heel fijn, want ik weet gewoon dat mijn connecties en mijn wetenschap, dat houdt gewoon ergens een keer op. En dan heb je mensen die dan van dat andere stukje net iets meer weten. Nou, in dit geval is dat Emiel met Norus Baridar, zijn compagnon. Die hebben alles van mij bekeken wat er te vinden is op YouTube. Die hebben heel confronterend tegen mij gezegd, jij bent eigenlijk twee personages. Je bent aan de ene kant die hele charmante Sascha die er altijd heel goed uitziet. Aan de andere kant kun je ook echt een bouwvakker zijn. En daar hebben ze wel gelijk in. En de eerste keer dat hij me dat WhatsAppte, vond ik het heel confronterend. Heb ik ook echt wel dik een half uur zitten huilen. Want ik dacht, jeetje, wat is dit erg. En ik voel me aangevallen. Dus ik ben daar voor mezelf heel erg over gaan nadenken. En Emiel sloeg de spijker op zijn kop door eigenlijk tegen mij te zeggen, ik val je niet aan, want ik weet waar het vandaan komt. Het is je onzekerheid. De zon die doet zo goed. De ochtend smaken zoet. En hij heeft gelijk. Het komt voort uit onzekerheid. Nou, daar werk ik nu aan. En ik geloof dat ik daarin dus ook nu weer aan het groeien ben. Als ik met mijn nieuwe single kom, ben ik ervan overtuigd dat het publiek de echte Sascha krijgt te zien. En op mijn social media vertel ik ook eigenlijk aan mijn fans en iedereen die het horen wil, we komen met een nieuwe Sascha. En zo voelt het voor mij ook. Tuurlijk blijf je dezelfde persoon. Alleen ik ben de afgelopen 25 jaar dat ik in dit vak zit dusdanig gegroeid dat ik nu eindelijk mezelf kan zijn. Rustiger, nog steeds weten wat ik wil, maar ook proberen die onzekerheid aan de kant te zetten. En dat maakt mij nu compleet. Eerder was er nooit sprake dat jij niet bij me was. Elke ochtend en elke avond, geen kus die ik vergat. Maar alles is nu zo veranderd, het gezin is opgesplitst. En daarom dat ik jou een deel van de week zo mis. Welterusten mama door de telefoon, voor haar is dat gewoon. Maar voor mij is het een litteken, schat, want ik had je liever bij me gehad. Welterusten mama door de telefoon, het klinkt zo ver weg. Welterusten lieve schat, dat is wat ik dan zeg. Als ik ophang dan droog ik mijn tranen van verdriet. Maar gelukkig ben jij bij papa en zie je ze niet. Voor al de dagen dat we bij elkaar moesten zijn. Je verjaardag of met kerst, mis ik jou, doet het zo'n pijn. Welterusten mama door de telefoon, voor haar is dat gewoon. Maar voor mij is het een litteken, schat, want ik had je liever bij me gehad. Welterusten mama door de telefoon, het klinkt zo ver weg.
zeg. Welterusten mama door de telefoon, voor haar is dat gewoon. Maar voor mij is het een litteken, schat, want ik had je liever bij me gehad. Welterusten mama door de telefoon, het klinkt zo ver weg. Welterusten lieve schat, dat is wat ik dan zeg. Welterusten lieve schat, dat is wat ik dan zeg. Welterusten lieve schat. Juist. En controleer als je op het Nou moment... Sascha, dat je hier gebeurt het hè. Dit is jouw domein. Ja, ik noem het altijd mijn hockey. Je hockey. Mijn hockey. Ja, je zangstudio is het Ja. officieel. Ja. Dan geef je zangles Ja. en dat gaat hartstikke goed. Ja, ik mag echt niet klagen. Het is sowieso door alle programma's die momenteel op tv zijn, X-Factor, The Voice, merk je wel dat er heel veel talent meer is dan voorheen, naar mijn idee. En er is gewoon heel veel vraag naar zanglessen. En dat is voor mij natuurlijk helemaal te gek, want daardoor heb ik het wel heel druk. Steun eronder, keurig, keurig. Ja. Beter, hè? Is ook wel een ultieme combinatie, denk ik. Zelf zingen en ook je kennis overdragen aan een volgende generatie. Klinkt alweer wat zwaar misschien, maar... Nou, ik heb alle leeftijden, maar wat ik merk is ik noem het altijd mijn kinderen, maar de leerlingen die echt willen doorbreken en cd's willen opnemen en het podium op willen, is wel de volgende generatie. Dat merk ik wel. Wat vind je zo leuk aan het lesgeven? Dat ik mijn passie voor het vak, want ik vind het nog steeds het mooiste vak wat er is, dat ik dat kan overbrengen op mijn leerlingen. Maar het allerbelangrijkste vind ik eigenlijk dat ik ze kan bijbrengen dat zingen wel echt topsport is en ook echt een vak is. De meesten die binnenkomen, kun je me leren zingen? Ik zeg waarschijnlijk kun je al zingen, maar ik wil je leren zingen op de juiste manier. Ja, dat maakt het voor mij wel heel bijzonder, omdat er vaak vergeten wordt dat je gewoon beter gaat zingen als je de techniek onder de knie hebt. En dat is wat ik ze bijbreng. Ik voel me zo zing sha-la-la-la. Oh, ik ben verliefd. Ik sta op, kleed me aan, om straks naar het strand te gaan. En ik hoop dat jij er bent, want ik ben zo verliefd. In de verte zie ik jou staan, kan de spanning niet meer aan. Ik heb vlinders in mijn buik, oh wat voelt dat goed. Want ik hou van het leven, wil me weer geven. Alles is mooier met jou. Ik voel me zo wow, zing sha-la-la-la. Wow, ik ben verliefd.
Een zwoele hete zomer. De geur van de zee en het strand. Kom, ga mee, pak mijn hand. De zon die doet zo goed. De cocktails smaken zoet. Zelf zingen, wat jij al jaren doet, is één ding. Maar dan die kennis overdragen op anderen, dat is weer een heel ander talent. Heb je daar ook nog weer van alles voor moeten doen om die zangles te kunnen geven? Wat ik gedaan heb is, ik heb sowieso zelf het conservatorium gedaan. En over het algemeen is het conservatorium de basis van leraar of lerares worden. Ik heb daar ontzettend veel geleerd. Weliswaar ook als zangeres, maar ook de basis van de techniek en alles. Ik heb zelf 20 jaar zangles gehad bij Maria Rondel. Dat is mijn eerste basis qua lesgeven. En daarnaast heb ik een aantal workshops en cursussen gedaan om het toch beter te doen. Ik wil wel alles aan mijn leerlingen kunnen geven om de juiste zangcoach te zijn. Het is ook zo raar om zomaar iets te zeggen en niet te weten waar het vandaan komt. Ik denk wel dat het voordeel is dat ik zelf zangeres ben. Dus het is bij mij niet alleen maar techniek. En ik werk ook met hun aan hun repertoire. Als ze stemklachten hebben, die heb ik zelf natuurlijk ook in de afgelopen 25 jaar wel een paar keer gehad. Dan weet ik ze toch ook op de juiste manier te adviseren. Dus het is een beetje studie en het is een beetje eigen ervaring. En ja, wat ik merk is dat de leerlingen dat wel allemaal van mij aannemen en oppikken en leuk vinden. Dus dan denk ik dat je het goed doet. Sascha een beetje een strenge juf? Sascha is een hele strenge juf. Nee hoor, geintje. Sascha is een hartstikke leuke juf om mee samen te werken. Het lijkt toch wat meer op een alternatieve therapie dan op zangles, zo op het eerste gezicht. Ja, maar dit is de warming-up, hè. Hier begint het mee. Je moet eerst de stembanden opwarmen en vervolgens gaan we altijd wat nummers oefenen. Nat van de emoties, de bevrediging nabij. Iets meer geven, stap jij plots het pad uit. Voor jou is ook wel het einddoel het podium op, liedjes zingen. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. En heb je dan een hele goede juf aan haar? Nou, los van het feit dat zij natuurlijk heel veel weet en veel weet over het vak, is zij ook gewoon een hele leuke vrouw om mee samen te werken. Liefde is soms meer dan een geheim. Voor jou, voor mij. Niets is mooier of doet je meer pijn. Voor jou, voor mij. Het zijn keuzes in je leven en wanneer de vlam ontwaakt, zoek dan niet meer naar de reden, want dan is het al te laat. Geef de nacht nu maar niet de schuld. Liefde kent soms niet veel geduld en het vraagt ook niet om woorden, sprakeloos. Want de liefde is het moment dat je kiest en bij iemand brengt. Maar hoe lang dat dan zal duren, maakt me vaak
Nou Sascha, als professioneel zangeres is het blijkbaar belangrijk om niet alleen de stembanden in vorm te houden. Nee, helaas niet. Waar zijn we? Wat gaan we doen? We zijn bij de Oude Kerkenplas en ik heb de eer om een eigen personal trainer te hebben. Ik vind het erg moeilijk om op de juiste manier te eten. En sporten, ik denk dat het heel belangrijk is dat je daar goed bij begeleid wordt. En Martin die wilde ervoor zorgen dat ik eigenlijk in een niet al te lange tijd, hoop ik, gewoon fit ben. Dus het is voor mij als vrouw zijnde wil ik gewoon heel graag die 10 kilo afvallen om gewoon slanker te zijn. Martin die vestigt meer de aandacht op een andere leefstijl en gezonder en fit. Hij wilde dat ik fit de bühne op ga en helemaal buiten adem. Maar daar ben ik wel heel blij mee, want alleen zou ik het niet kunnen. Kun je die klik een beetje maken in je hoofd voor een andere levensstijl? Nog niet. Ik denk dat we nu ongeveer een halfjaartje bezig zijn. Maar daarom vind ik hem ook zo fantastisch. Hij begeleidt me ook in de WhatsApp. Ik kan bijvoorbeeld een heel erge dip hebben als ik iets gegeten heb. En dan zegt hij, ja, maar ja, zit je al aan je 1500 calorieën? Nee, dan is het niet erg. Dus ik heb de klik nog niet gemaakt. Maar ik weet wel zeker dat het jou gaat lukken. Ja. Gaat goed komen. Komt goed, Martin? Komt helemaal goed. Rennen. Oh ja, sorry. Hey. Ik voel het in alles, ons moment is daar. We vieren het leven, al mijn dromen worden waar. De wereld draait om jou en mij, het gaat niet meer voorbij. Met jou wil ik zweven, mijn dromen beleven. De liefde brengt mij steeds weer terug bij jou, van wie ik hou. Dit is onze dag. Je hart voor mij, ik voel nu wat jij voelt. Dit is ware liefde, zoals het is bedoeld. De wereld draait om jou en mij, het gaat niet meer voorbij. Met jou wil ik zweven, mijn dromen beleven. De liefde brengt mij steeds weer terug bij jou. Dit is onze dag, de perfecte dag, waarin ieder ogenblik het kleinste wonder waarheid
Dit is onze dag.